Boeren in Nederland moeten zo'n 174.000 kei inleveren. Staatssecretaris Van Dam en de zuivelsector hadden het juist praat in het fosfaatakkoord. Minder kei is nodig omdat Nederland zo'n het afschaffen van de superheffing te volle dong produceert. Die fosfaatproductie, en ik het aantal kei, moet mij zo'n 8% naar onderen. Dat trekt alle boerenbedrijven. Dominicus Flappe van Lumbert doet mij onder iepen bedrijvendij op het Jereveen. Met 75 kei en 1 melkrobot is hij net een grutte boer, maar ook hij moet inleveren. Ik zit al 10 jaar hier op hetzelfde eigenlijk, dus nee, ik ga het net uitbreiden. Wat vind je er nou van dat je gaat net uitbreiden, maar je moet, zodat het nou liekt, wel inleveren? Wat vind je daarvan? Ja, dat is net zo mooi. Nee, eigenlijk klopt het net, maar degene die het veroorzaakt heeft, die moet het ook maar weer inleveren, die zou ik zeggen. Het fosfaatakkoord wil oudere boeren zonder opvolger stimuleren om zo gauw mogelijk op te houden. Hiervoor is landelijk 50 miljoen euro beschikbaar. Maar de meeste boeren kunnen nog net goed oesjen als de regeling wel onttrekkelijk is. Ik ben er dan net uit, maar als het al je minder wordt, dan hoor ik op, ja. Ja, want daar komt een vergoeding voor boeren die het ophouden willen. Dat zeggen ze wel, maar dat mogen we nog even afwachten hoeveel dat wordt. Hè? Je wil eerst meer informatie, eerst weten wat je aan het binnen. We weten nog net hoe dat al precies komt, dus het moet eerst maar verder uitwerkt worden. Ik vind het zo net. Maar nou is moet ik een beetje aantrekkelijk wijzen. Hoor. Boerenorganisatie LTO Noord begint hier een serie voorlichtingsjoen over het fosfaatakkoord. Voorlichting is het nedig, want de meeste boeren hebben op dit stuit nog een heel soort vragen over het akkoord.